op de San Jongeren had jeugdhulp nodig. Komt dat wel goed? Welkom bij de Frieske Wieken. De Frieske Wieken, my Roelof de Vries. Vanuit de huiskamer van Friesland is dit de eerste editie van de Frieske Wieken. Mooi aan tafel, 3 gasten. En hij werd jongen als een bijter, een man zonder opsmoek en een handige bliksem, oud landbouwminister Piet Adema. Deze boerenzoon werd jongen als een alleskenner van Philip en Indonesië en landbouw, Gerrit de Boer. En deze boerendochter is vooral gek op Nike en Mexjes, maar maakt het eigenlijk zwaar door de jeugdzorg in Friesland en is CDA en fractiesvoorzitter in jouw Wieken Goudswaard. En dit is mijn Frieske Wieken. Van Utah houdt het MCL bij hoeveel mensen verwonnen rijdt je bij een ongeluk met een fatbike. Hersenletsel, breuken van de kaak, rotbreuken, armen, benen. Maar ik heb ook een jongen gezien met een gebroken bekken. Als je normale fatbikes hebt, gebeurt er niet echt heel snel iets, zeg maar. Zou je een helm dragen als het verplicht zou worden? Nee, echt niet. De zaakrekker bekend als Bonnie en Clyde. De man werd de vrijlid. De Frieske Clyde kregen 16 jaar op lijn. Intussen had hij daar 10 heel hier van uitzitten. Burgemeester Leo Pieter Stoel van het Ameland had op Nijs in Zwargen hoe de bereikbaarheid van het eiland. Werd de taxis waren nachts net meer. Als eilander voel je een soort van gijzelaar op je eigen eiland. Hoe of wat, het moet op een of andere manier opgelost worden. Ameland moet in donker bereikbaar zijn. Q-bus zal de komende 10 jaar het busvervier in uw provincie verzwaren. Het is al hier extra pijnlijk omdat het haatkantoor van Arriva op het Jereveen zit. De komende maanden geen peuk voor Wietse Hoekstra, want Stoptober is begonnen. Ze hebben me dus benaderd dat ik ambassadeur van Friesland weer woer. Dat doen we nog maar. Nee, dat lukt niet. Allereerst wat ik zei wie ja, want ik denk dit is een kans om het echt te proberen. Ik heb niet te zat van. De wien, ja's. Ja, dit weer mijn Friese Wieken. Zit hier eigenlijk nog smokers aan tafel? Zo nou en dan. Zo nou en dan wel eens. En dan tot oktober misschien dan? Dat zou de hele maand oktober. Ik had hem over, maar nee. Nee? Ik kan er even naar toch de week ook leren maar. Je vapers ik trouwens, want dat is natuurlijk het nije smoken eigenlijk. Een beetje een nije vapen. Oh nee, van het fanatieke nees uit. Oh, 1 keer bezocht? 1 keer bezocht. Ik vond het verschrikkelijk. Ik vond het voortgooid. Nee, maar Rozenberg? Nee. Ik ben echt een gezellig iets roker. En Oudij nooit. En ze nou aan jongens. En de feestjes, dan gaat het erin te de hand. En waarom is er zo fanatiek op het nee, Wieke? Nou, ik rook heel soms stiekem met mijn vriendin mooi. En volgens mij weet mijn mem dat net eens. Dus ik denk dat dit best wel een revelatie wordt op mijn 44ste. Of de primeur op tafel. Ja, precies, dit is hem. En ik heb mijn band hebben mij 1 keer stiekem betrapt. Mooi een sigaret op de zak. Dat wie de eerste keer wie zas. Maar ik mem dat het nooit werd. Dus daar hou ik maar een beetje, daar hou ik mezelf maar aan. Dit programma heet De Frieske Wieken. En daarbij wil ik een beetje waarom zijn op het belangrijkste Nijs en de politiek van de Aroende Wieken. Hoe wie die Frieske Wieken? Wat is daar opvallen, Wieken? Een soort, maar voor u persoonlijk een mooi moment in de Rie. Waar we met de ChristenUnie eigenlijk de eerste omzet hebben maken voor een verlenging van de maatschappelijke diensttijd. Waarbij in het Riek zei, ja, hartstikke leuk, heel wichtig, maar we doen er eigenlijk net zo'n soort aan. Nee. Begint een beetje een herkenbaar probleem te worden. Een verhaal uit het Riek. Wij zijn van het VWSA belangrijk. Daar het CDA TR, maar de ChristenUnie zich altijd heel hut van maken in de Tweede Kamer. En we hebben het nog farmaco kregen. Eigenlijk heel raadsbreed om dat te verlengen. Dus nog eerst een onderzoek ernaar, maar dat onderzoek vooral zat wie Ik zie jou al heel enthousiast knikken, Adema. Je final kon nou, het was zees aan tafel, wat een warmte. Ja, nee, maar goed, dat is. Ik zei, je had straks nog de jeugdzorg. Ja. Nou, dan is die maatschappelijke zinsplicht is een fantastisch middel. Er moet echt wat gebeuren. Op tal van terrein moet er wat gebeuren bij de jeugdzorg. Maar dit is gewoon, dit werkt het echt. En mensen die bij Blussen binnen zeggen, jongens, ja, als die band dat doet, het gaat echt oors met die band. Dus het is zo belangrijk dat we dit doen met z'n allen. En het is jammer dat het Riek daar net meer actie op zet, want als Jos naar de jeugdzorg, het rent de klauwen uit. En ik denk dat dit echt helpen kan. Ja, dus het is nog liefser, hè? Dat is al heel belangrijk. Het gaat inderdaad om jeugd, maar het gaat vooral om de ontmoeting. En mooi mensen kan ontmoeten die net direct in die bubbel zitten. Om direct maar eens even een leuk wat erin te gooien. En die maatschappelijke dienstplicht helpt daarvoor. Dus mensen kan ontmoet. En dat is via de just dan in neus lang is. En ik denk dat dat ontzettend wichtig is. Een groot succes van het CDA, merk ik wel. Even hoe naar die Frieske Wieken moment, Gerrit de Boer. Roel Bokkerspan, lees u eens even uit. Waar is Roel Bokkerspan? Nou ja, Roel Bokkerspan, dat die een legende in Vierlepland. Ja. Dat we voor het Vierlepen echt een grote meneer. Vergeleken met Abel Lensen voor het voetbal, die weer van Friesland. Ja. En nou ja, ik zei deze week, die merkt van het wielrennen. Natuurlijk is het een heel lichte sport, maar hij wie daar heel belangrijk in. En hij is van de Wieken verstoren. Hij is van de Wieken verstoren en hij wie in 61 en vooral de eerste helft van hier en de eerste helft van hier in Zanter wie hij het boegbeeld van het Vierlepen. Hij hier een fantastische aanloop. Hij kon geweldig uitspelen.
springen, klimmen in die tijd, dat honger nog wat bij, want dat dienen ze vaak wat met de handen. Dat dienen ze eigenlijk al jaar. En hij katachtig uitsprong hier er altijd. En het weer een allround sportman. Hij kon geweldig reed rijden, hij kon griezelig goed keertsen en hij kon griezelig hut rennen. En die lepperij, dat kwam uit de ijsziekje, zei hij, dat die er al als jong altijd. Mooi. En toen hij er leert om, en dat kon er een heel mooi voordwaan, dat er uit de stoel bij kwam, om dat die buikspier nog te spannen en dan die kont omheen te dwaan. En zou er heen te springen. En dat had ik altijd die. Mooi eerbetoon wat mij betreft gewoon een roelbokkerspan. Hoe hij de roelbokkerspan van dat oude kabinet, denk ik dan, meneer Adema? Ja, vind je dat een goede vergelijking? Nou, nee, zo veelzijdig weet ik net in dit kabinet. Nee. Wat is jouw Frieske weekendmoment? Nou, wat ik wel mooi vond is, ik kreeg wat déjà vu. Cubus die gaat rijden in Friesland. Ja. En toen ik debuteerde weer in Friesland, toen reed daar 3 weken, toen kwam Cubus ik. En daar je rugzaken toestanden, maar uiteindelijk had Cubus er ik red. Ik vind het wel mooi dat het nou ook weer gebeurt. Het is ook, ja, voor Arriva is het wat lastig en wat pijnlijk, maar ach, dat komt ook wel weer goed. En, maar dat vond ik mooi. Maar wat ik het belangrijkste punt vind is, als je zo in Den Haag op dit moment, dan de leerlijnen wordt het duur. We hadden toen een sluis bij kwam weer de zon dit duur wordt. We zitten met Hovert, met de verbinding met Ameland, kom ik even voorbij. En wat me keer op keer opvalt is dat er altijd met naar de regio's jongen wordt. De regio moet erbij lezen. Wij ben je gewend om forse co-financiering, helemaal extra geld vanuit de regio erbij te lezen. Dat bij de Studie-Zeelijn wie dat zat, dat is bij de Lelylijn is Rixa. Dat is bij de sluizing kwam bij de Santa is Rixa. Terwijl het gaat om Rijksinfra, Rijksaanwilligheid. En wij lezen er altijd maar een hulleberg geld bij. En dan maar het nog maar meer. En ik denk van jongens, Riek neem je een verantwoordelijkheid, dus een regel. Maar meneer, we gaan wel zijn dat het programma 50 minuten wordt. Maar we hebben wat ik nog wel landbouw heb. Dus hoe komt het nou? Dit wie al? Ja, je kijkt de Holland wel gaan met snel. Ja, maar dat mag me net lopen. Ik liep het mij net te bedoelen. Nee. Ik wil even naar jouw tijd als minister. Ja. Je bent nou trouwens 3 maanden ongeveer vrij. Waar ben je nou dan bij dwaan? Visje, tuinieren, paintballen, bowlen, ja. wat? Visje ga ik wel die, want er is een opname van het programma Beat gehad. Dus ik kom visje in beeld straks. En ik ga mooi vangen, dus dat is hartstikke goed. Okay. Nee, ik ben natuurlijk thuis is er ook wel wat lezen aan je werk, omdat je bent een zadrok dwaande in altijd voort. Dus dat is wel mooi. En ik ben nou natuurlijk aan het oriënteren van wat komt er nou op mijn paard. En er komen ook nog dingen op mijn paard, maar je moet die juiste kader in meidje. Maar moest je echt even rest nemen? Ja, het gaat ik eigenlijk wel automatisch. Want ja, best dat laatste dag best full swing bestond ik aan. En op 1 6 thuis is het gebeurd. En dat moest toch ook het wennen. En dat went nou langzamerhand. Alleen de politieke activiteit in Den Haag die ik maar trof. En daar wil ik steeds mee geconfronteerd. Ik lees mijn naam vaak in de krant. Dus ja, mentaal ben ik er nog net last van. Nee, hè? Nee. Maar sliep je dan wel goed? Nou, ik heb wel eens gewoon dat ik even 's nachts denk van, hoe zit het nou eigenlijk? Wist je? Dus, wat denk je dan over? Nou, gewoon hoe je het in Den Haag en komt het goed? En je bent... Maar iets specifieks dan? Dus dat je denkt van... Nee, ik ben dan onmachtig dat je nou net meer aan mijn werkje kennis. Ja, toen ik hier grote blutsen niet bij de agrarische sector, bij de visserij. Ik zo'n sector die het moeilijk hier. En je moet in 1 keer loslaten. Dat is los geworden, zeg maar. En soms dan voel je onmachtig. Soms denk je van ik zoek wel... Jongens, kom op, hè. Dat haast dan wel eens. Aan de andere kant, het is ik politiek, zo werkt het. Hè? Dus de koning is dood, leven de koning, zo werkt het. En dat wietje, ik had je erin stappen. Hè? Dus het kan zelf voorbij wijzen en dan zitten we in orde. Leven Wiersma bedoel je eigenlijk? Nou ja, daar kunnen we doorgaan. Maar Jo Wiersma die is drogdwaande en er komen een Hollenberg plan voorbij. Dit voor mij ik wel herkenbaar binnen. Ik wil het letterlijk even op Wiersma. Even eerst eventjes waarom naar jouw tijd in Den Haag. Wat had je daar bereikt? Nou ja, dat landbouwakkoord is net er ook aan. En dan hadden mensen denken van, dat is eigenlijk een slag. Maar wat ik zag, wat er als spin-offs is maar vanuit die discussie van het landbouwakkoord kwam. En ik kreeg gisteren nog een appje van de biologische sector. Die zegt van nou alleen van het landbouwakkoord en alle gesprekken niet de vierd binnen. Die tik er ook binnen na het klap van het landbouwakkoord. Zullen een hele berg supermarktketens nou hoop inzetten op biologisch, omdat de verkeepjes is maar. En die wil daar echt een enorme sprong mee. Dat ben je overtjensten eigenlijk. Nou ja, nee, dat doe je mee snel. Hè? Want de biologische sector is in totaal het boeren iedereen. Jouw leadingen rond, dus dan... Nou ja, dat is wel zo, maar je doet mij snel. Ik de ambtenaren op het ministerie, bijvoorbeeld de Rabobank had zijn weer zetten 3 miljard kleer voor de worstelijke leningen voor boeren, voor de worstelijke
duurzame boeren. Als ik zorg in de keten, dus de partijen die het producten verwerken, zeg maar, die beginnen ik volle dwars met te werken. Dus er gebeurt echt wel wat. Nou, en wat ik ook wel mooi vind is dat dit kabinet nou zijn had. Wij willen 400 miljoen per jaar klaarzetten voor natuurbeheer door de boeren. Nou, dat wie ik heel nodig. Dat wie een week met het landbouwakkoord wie we aan het praten. En daar hier week bedragen voor klaarzetten in het landbouwakkoord. Nou, dat zetten ze ik terug. Daar ben ik blij mee. Dus, Ja, dus ik ben honderd bij dingen ben wel van de grondkant. Maar zet dat zo aan de dijk, denk je, die 400 miljoen voor natuurbeheer bij de boeren? Nou, als je krijgt nou al een deel van het natuurbeheer vanuit het gemeenschappelijk landbouwbeleid vanuit Brussel. En er is een aanvulling erop. En tot nota is het zo dat de boeren eigenlijk de kosten maar kwalijk uitkrijgen kennen. En het wordt hier dat ze er echt een verschil kennen. Ja. Wij willen dat als meerskip willen we graag dat de boeren dat natuurbeheer doen en dat landschapsbeheer. Ben ik super geschikt voor. Ik ben er ook geschikt voor. Die kennen dat fantastisch. En dan denk ik, jongens, dan moet je ik als meerskip bereid wezen om te betalen wat daarvoor betalen we de mat. Er is geen, die discussies hebben we nooit bij de wegenbouwers. Die doen ik werk voor u, zeg maar. Nou, let boeren ik op die manier met de natuur en met landschap dwaan wijzen, maar ik moet betalen. Is het genoeg? Nou, we hier bij het landbouwakkoord we met 650 miljoen per jaar wie we dwaanden. Als extra yield. Dus het zou wat hoger kennen, maar ik vind dit wel een hele goede stap. Zeker als je stikt naar de totale financiële positie op dit moment bij het Rijk, dan denk ik van, nou ja, die 400 miljoen is wel een goede stap om aan de slag te gaan. Maar dat nou correct meer voor de boeren is en correct meer voor het natuurbeheer. Ja, nou ja, maar er moet natuurlijk wel meer gebeuren. Met die agrarische sector. Het hele efficiëntie van de boeren die bent natuurlijk sowieso omhoog. Als ik zelfs nou bij Van der Leyen, die is bezig geweest met het praten met de agrarische partijen. De commissaris. Die had dan nemen ze wat strategisch dialoog. Maar die zei ik van, het verdienmodel van de boer dat maar omheen. Als je just wat een boer krijgt voor een liter melken en wat er verwaard wordt in de keten, toch verwerkende industrie, om die liter melken, ja, dan maak ik wel iets meer naar de boer daar. Ja, maar nou hebben we het over de boeren. Wieke had Adema goed dienen van de natuur. Nou, hij had het beter dienen als wat er nog iets gebeuren. Denk ik. Maar ik denk wel even hebben. Nou is nog even wel, ja, nou, ik denk wel dat dat een. Marsnees is, ja? Ja, ik denk het wel. Maar ik denk wel dat het meer kan. En ik denk dat het een goede onzet wie om te beginnen naar meer aandacht. En vooral ik voor de ballons. En volgens mij moet de term gaan. Wat was concreet goed dan? Dan hebben we natuurlijk eigenlijk vooral over het landbouwakkoord. Uiteindelijk net teruggang. Maar daar komt natuurlijk nou wel een soort uit voort. Tenminste, ik neem maar de stad eigenlijk een beetje bedoelst. Ja, nou maar wat ik concreet mooi vond, wie dat er een poging weer om perspectief te gaan. En een ruchte reg van de minister. Want ik denk dat het net heel makkelijk voor jou West is. En er is heel wat hoe je heen komen. Ik zie het toen in de provinciale steden. En wij kregen het oorsmooi. Ik heb dat een heftige tijd vond, maar die boerenprotesten. En ik vind het ontzettend dapper dat je dan je verhaal bleef vertellen. Ik wil dat het zeer. Want ik denk dat op lange termijn kinderdingen zeer dwaan. Want we moeten keuzes maken. Maar wat had hij concreet goed dien dan? Wat had hij nou die van de boeren nou steeds of het landschap of de natuur? Waarvan ze eens goh, mooi man dat slag is. Nou, ik denk dat het te kwart tijd West is om het echt uit te maken. Dat ik heel eerlijk ben. Is dat antwoord dan niks eigenlijk? Nee, dat antwoord is net niks. Het antwoord kan ik wijzen, het op gang brengen van een pijnlijke discussie. En het ik zei ze van, we schurren hem, en dan bedoel ik maar ik zou zeggen radicaliserende boeren, maar dan denk ik, er is het rechts weer in leuk op mij, maar wel de hele leuke boeren. We schurren je hem bij de poorten staan. We schurren dat je hem de democratische ruchten tot echt uithollen binnen, tot de protesten, tot het in de bron stekken van die kan niet maar op. Maar dit ben de plan en we gaan terug. En ik denk wel dat dat ontzettend knap is. En perspectief ken ik het perspectief wijzen waar je net op zitten te wachten zien. Maar het is wel het lef en de bereidheid om een keuze te maken van dit is de kant die we opgaan. Maar het hier voor mij wel een beetje scherper nog mochten. Maar mijn eigen achterban denkt er wel eens wat over. Ja, ik ben wel grotendeels wel. Want als je Pieter Adema wie mij dingen uiteendzet en het landbouwakkoord is uiteindelijk wel klap. Maar hele grote elementen daarvan komen nooit weer rond in het van wie is maar. Dat is dankjewel Pieter Adema. En die ontwikkeling wie dus al gaande. En Pieter Adema had die ontwikkeling wel echt mij meer een trouw in de regio. Daarvoor stond het meer stil. Dan kwamen we er vaak net uit. En dan kwamen we er eigenlijk niet uit handen. En nou hier wordt het idee, er wordt naar eens luisteren, er wordt maar eens mij praat. Ja. En, maar we moeten wel scherpe keuzes maken. Ja, en op dat stuit eigenlijk weer het kabinet. Oude man die ziet weer, ik zeg eventjes, via dat slim Fries weekend. Oude man die ziet hier Foppen de Haan. Hij wil het van jij, denk ik. Waar ik Foppen de Haan net succes, hè? Ja, zeker. Met respect voor. En
nou, ik vreeg hem eventjes. Nou, laten we maar even de stream horen. De vraag waar ik stel af op Piet Adema. Wat is de belangrijkste vraag? Nou goed, de belangrijkste vraag is hoe het er nou is gaat. Ja. Wat er nou gebeurt en wat er zichzelf ik wil een beetje besodemieteren viel. Ja, daar kwam die vraag dus bij. Ja. Filio, ik wil een beetje besodemieteren soms. Ja. En dan denk ik dat papa denkt van ja, verdorie, het zou al je roos. En in de campagne met al je roos, BBB, zei we zult geloosd waren. Ja. We doen het in Europa oors, we zullen de voet op tafel slaan. En dan komt er niet een waarom uit Europa zei van ja, ze werken het je net. Nou ja. Caroline van der Plas. Ja. Ze zeggen ook wordt dat het net zo makkelijk is om dat eventjes terug te zetten. Dat is ik zo. Maar dat ik 4 minuten besodemieteren. Ik zorg dat. En dat ken ik niet hoor. Femke die zit in dezelfde constellatie waar de kikkie hier. En dan moet je acteren. Dus dat zij nog met deze plan komt, dat is ik van groot deel, is dat ik het vatzetting van de dingen die ik in gang zet heb. Dus ik ben eerder dankbaar dat het net een radicaal beleid is, want dat ken het, maar dat de juiste keersen wordt voor het terugzetten van plannen weg, maar de gang weer al. En dus dat is een compliment naar Joker, kan ik me voorstellen. Dat hebben we eigenlijk een beetje concluderen. Ik ken het en Wieke concludeerde het eigenlijk ik. Mooi lofzang wat dat betreft. Maar dat ik waan kent. Nou ja, en de BBB had natuurlijk beloofd hele oren te doen dan jou. En daar toch ken ik me de vraag van Fobberhaan ik wel voorstellen. Vier je daar net toch bij besodemieteren? Nou ja, ik ga het op de BBB stemt. Ik ben er van de BBB. Nee. Dat maakt je kiezers van de BBB oorlitten. Wat ik wel vind is dat Femke, want er zit lucht tussen wat Femke dacht en wat de achterban van de BBB en wat de BBB altijd zijn had. Femke, ik denk dat zij verstandige dingen doet. Ja, ik ken dat woord, maar het is ik zo. Zij doet verstandige dingen. Maar waarom vielen je net besodemieteren door de BBB dan? Ja, maar dat is politiek, hè? Ja. En wat maak ik ermee? Ik denk dat de meerskip het jocht. Ik denk dat de achterban van de BBB jocht dat er een orenkar maken we dan ze van tevoren roppen haar. Ja, nou, dat is onder de BBB en onder die achterban. Ik wil wel een voorbeeld, een specifiek voorbeeld. We hier voor Berhaan op deze tafel, we hier ik Nathalie Nauta onder de tafel, die keer denk ik. Van de BBB Friesland. De Wutjo namelijk wel eens verwieten dat je te meer in Brussel West ha. En zij is fractievoorzitter van de BBB in Friesland. En die zei daardoor het volgende. En laten we dan blij zijn met een andere politieke wind die misschien wel ten eerste al op de afspraak in Brussel verschijnt. Daar was de vorige minister natuurlijk niet zo goed in. Die wel zaakkundig is, die wel echt het platteland op gaat en zegt van nou, hier zitten de problemen. Ja, ze is het maar. Ja, ik ben al 20 keer in Brussel-West in die periode. Ik ben gewoon vaak in Brussel-West. Ik weet net hoe lang Femke West is. Ik vind, dus 4 dagen niet trouwens, hè, dat ze dit zei. Dus ja. Ja, nou, ik weet dus net wat ze bedoelt. Want ik weet dat Caroline, die had dat een keer op hem. Hij komt nooit in Brussel. Ja. Het tegendeel is weer. Ik heb hele goede contacten in Brussel. Ik bel mijn ministers in Brussel. Ik weet er heel vaak. Ik heb altijd afspraken. Als ik dan een vergadering heb, altijd een afspraak met aparte ministers, met de eurocommissaris om dingen tot te praten. Wat ik zie dat ze dat zei, Caroline van Plas. Nou, ik vind, je kent van alles zeggen. Maar ik vind zwaar dat je er wel voor dat je een beetje bij de feiten blowen. En de feiten ben ik gewoon, ik had wel eens een berichtje zetten litten, dat ik een keer of 20 in ieder geval in Brussel-West ben. Dat ik daar moet omheen en nog hoeveel contacten hier. En dat is, maar goed, er worden meer dingen zijn in de politiek waarvan ik dan denk van een van de dingen die toen natuurlijk destijds spelen, dat zijn van de derogatie, dat er een eind aan kwam. Dat kan ook wat derogatie, even lezen. Derogatie is? Derogatie, dat Nederland een uitzonderingspositie hier, dat wij mochten hier vanwege uw groen en uw klimaatkoen, waar je meer strand uitrieden dan een aantal andere landen in Europa. Ja. Wij hier toen 240 kilo, meen ik dat ik per hectare, en dat is 120 in de meeste landen, en daar maakt Nederland nou ik weer in. Ja, klopt het wat Gerrit zei? Ja, klopt wel wat je maar... Dus die derogatiebeschikking, dus het besluit dat die uitzonderingsposities verliezen zoen, mijn oudbouwpaard, dat weer nam toen ik minister werd. En ik moest dat dus niet vieren. En sageren wij kom je erachter dat het wel heel ingriepende gevolgen had voor de agrarische sector. En dan je praat met Brussel en zegt, jongens, maar toch even oors. Ja, daar had ik denk ik totaal geen ruimte voor krijgen. En ik hitte meisje mij een Poolse eurocommissaris op landbouw. Nou ja, die heeft meer voor... Die wil niks. En zeker net, want we moeten wel realiseren, Nederland en zeker in Europa, een grote speler op landbouwgebied. Hè? Ja. Wij exporteren van de landbouw 80% en 70% ervan komt in Europa te landen. Dus op het moment dat Nederland een tonnetje legershow maakt met landbouw, dan kennen
de Oost-Europese boeren bijvoorbeeld, went Tongensje Hegers, jongen. Ja. Dat soort mechanismen zitten natuurlijk ook in Europa. En ik kijk mijn eurocommissaris van Milieu, die heeft me ook die ruimte jou. Dus die ruimte die weer er net. En misschien dat het nou een beetje verhoort, al is de positie van de boeren en de situatie in Nederland wel heel bijzonder ten opzichte van de andere landen. We gaan nog terug op Femke Vies. Maar wil je nog eigenlijk wat kwijt hoe Caroline van der Plas dan? Dat kan nou nog even. Nee, Caroline van der Plas, ik zou zeggen, harder bij de feiten. En voor de rest... liegen. Nou, liegen. Dat is wat oors, hè? Ja. Maar ik herinner me nog wel, toen had er wel een discussie geweest toen die derogatie er ging. Toen zijn ze, Pieter Adema wist dat al eerder. Dat hier eerder delen moet. Wie zou dat? Nee. Dat zijn want, Kamer. Want ik ben op 3 oktober ben kwam. En de brief werd in duidelijk maken we dat de derogatie eruit ging. Die is in september al naar de Kamer gestuurd. Dat nog terug corona niet voorgegaan. En de onderhandelingen ben die terug geen stag houden. Die ervoor wie. Er is weer wat oors aan. Wat ik woe, en dat hier met elkaar praat met de Kamer, is... Althans, die derogatiebeschikking, die derogatie, de uitzonderingspositie er al gaat. Kennen we dat ik op een manier dwaan die een beetje aansluit bij de landbouwpraktijk. En daar ben ik druk met dwaande. En toen zei de Europese Commissie, nee, 1 januari is 1 januari. En dat meest toen net in april, dat meest toen net in juli. Nee. Dus, en dat is wel, en toen weer de discussie, wist dat jij? Nee, dat wist ik niet, want dat liep erop dat ik met Frans Timmermans, dat hij me dat, met mij erop praat, maar dat bleek achteraf net wijs, dat weet ik net zo. We gaan eerst nog even verder over de landbouw en hoe Femke Wies, maar het wordt vanzelfs. Maar eerst... Een bak mayonaise. Ja, dit is een rubriek. Want ja, we hadden natuurlijk een rubriek. Een programma wat zichzelf serieus neemt. Had natuurlijk een rubriek. Dus spannend. Bij deze. Ja, vind je het spannend? Ja, heel spannend. Ja, nou, sowieso, maar nou helemaal. Nou, het straalt wel net van u af. Okay, nee, gaat het nou heel goed. De Elfstedenrace is woensdag Taco van der Hoorn. Maar die Elfstedenrace, wie zonder politiebegeleiding. Club van 150 motoragenten in Assen had dat dien. Hebben we zitten te zien? Ja, ik had jongen. Ja? Stel je eens voor dat Cambuur of Heerenveen georganiseerd wordt en dat er geen politie bij aanwezig is. Is dat een goede vergelijking en kun je dat überhaupt voorstellen? Nou, ik moet eerlijk zeggen dat ik me wel al jaren en jaren eigenlijk erger aan de hoeveelheid politie zet die er nodig is bij een hele grote sportevenementen. Dus het is mooi dat ze dat eens een keer bezieken. Misschien denk ik bij voetbalwedstrijden. Maar ja, goed, de praktijk leert natuurlijk wel dat er dan benauwdens is. En waarschijnlijk ook heel reëel dat er al je dingen misgaan. Ja. Maar er gaat natuurlijk wel een hele protte tijd en energie in zitten. Maar ja, goed, dat kennen ze wel, hè? Blijkbaar. Ja. En dat vind ik wel mooi. Ze had gewoon niet. Zijn van jongen weer regelen dat zonder politie. En ik vind wel dat als zo naar sommige sportevenementen dat de politie daar wat bij is, dat vind ik op zich een probleem. Maar sommige sportevenementen, als je hoe grote opkomst van de politie daar soms nodig is, en dan spant natuurlijk het voetbal in wat de krommen. Ja. En ik denk dat we daar echt wel een andere kant op moeten. En dat de clubs meer van het willen zelf nemen moeten. En dat als sportorganisator dat kennen, nou, dat blijkt wel. Is dat de Frieske Bonnie en Clyde? Nou, ze ben net persoonlijk bij mij Delwest, maar ik weet wie het bedoelt. Ja. De mannelijke versie, Clyde, neem ik daar maar aan, die is vrij. Ja. Maar ik had het zien een heel hier. Maar ik wil bij zeggen dat hij in de tussentijd, in dit zien een heel hier, 22 keer oerpleetst is. Is het wel toe dat hij nou vrijlitten is? Nou, je kan je sowieso me vaststellen dat wanneer mensen zafvolle afschuwelijke dingen in zo'n kwartier doen, dat het wel heel moeilijk te verkroppen is dat de straf er dan zo gauw clear is. Het zien hier is natuurlijk lang, maar er is een behoorlijk pad. Ik meen de 8 hier al hellen, of zo'n een heel hier. Ik kan me vaststellen dat voor de nabestaanden heel erg wrang is. Ja. Dat is nou, nog eventjes wat ze dienen hebben. Het is een soort van raaftocht als ze plegen. Ja. Weet u er meer van? Oh ja, wie je erbij, maar... Nee, ik log er net. In een simmer meende ik, toch? Ja, en ik ouderen, als ik opvallen en dat wie ik mijn grap geweld gaan. Ja, echt heel heftig. Ja, die heel heftig. En dan vind ik wel, ben ik wel bij de eens. Als dan Jost hoeveel er van zijn straf uitgeeft. Ik ben geen jurist, ik heb geen verstand van straf. Volgens mij zou ik correct heel onhandig nabestaanden. Maar ik bedoel natuurlijk de slachtoffers. Meestal die het zo komt. En dat je daarachter blijft. Zo zou ik het. Wie lekker onhandig. Goeie nuance, ja. Er hoeven geen huizen sloopt te worden als de uitbreiding van de vleerbasis lauwt trok het. De extra loersbelasting bloot binnen de normen. En dat zei Defensie al een week bij de informatie over de uitbreidingsplan. Is dat goed nice? Nou, je kan je afvragen, ik wie erbij. Ja. Nou, nog een deel van mijn fractie. Je kan je afvragen dat het klopt. Oh, ja, fake nieuws.
Nee, dat is het net. Oh. Maar je kunt natuurlijk zeggen, iets is zo lang nog binnen de marges dat het nog eventueel leefbaar is. En dan kun je zeggen, we slopen het net goed nice. Maar dat betekent natuurlijk wel, wat is de kwaliteit van je leven als je er weer niet bleven. En dan wie je man en dat rekken mij wel, want ik kon me haast net vaststellen, die zei van ja, als die vliegtuigen opstijgen, dan zag ik die man in de cockpit zitten. Ik kon me daar haast een vaststelling van maat zien. Ja, ik kom in Marsum, dus ik ken die wel een hele goede vaststelling van ik kom wel eens bij het thuiscentrum in Marsum en dan schrik ik me elke keer weer deel van die vliegtuigen. Maar omdat iets net plat hoeft, wil net zeggen dat het leven heel erg plezierig is daar. En we komen er wel heel iets meer achter dat mensen gezondheidsschade hebben daar, als die daar weer niet. En dat moet je wel serieus nemen. Maar door twijfels erom of deze belofte nijkaan wordt? Nou, ik denk dat het wel wat concreter mooi. En de opkomst in de CLT's die wie ik enorm. En ik kan me ook vaststellen. En we jij ik de heel soort vragen. Natuurlijk jij vragen dubbel, trein, dubbel, fjouwen, dubbel. Defensie kan er net op alles antwoord, Jan. En ik begreep het Grutteplaatsje. Want terwijl wij daar zitten, kreeg ik het bericht binnen van Iran. En de taanname van het conflict wie het zei. En dan is natuurlijk het Grutteplaatsje en 50 uur in Jelsom. Kan je vaststellen dat je vanuit Defensie dat tinken. Dan wie ik vragen in de cel dat mensen zeggen, ja, kunnen Defensie net alle in uit boeten lopen? Nou nee, want we moeten u zelf ook beschermen. Volgens mij is de vraag net of het Defensie wezen maar dan op die flint genedig binnen, maar of ze haar een beetje onder de regels houden en het net volle lood zo les. Ik denk dat je daar heel ontwant dan in de gemeente want dat is toevallig in de gemeente. Ja, toevallig zit ik daar. Ja. Nou, wat natuurlijk heel frustrerend is, Defensie soort wij luisteren naar je. En dat doen ze volgens mij waardig en ze bereiden dat ik goed voor. En ik kan me vaststellen, dat mensen kan altijd zeggen van, maar er is nog net genoeg nou eens luisteren. En hoe weet wie nou dat je hem daar echt iets maar doggen? Want dan ben ik orenplakken bij ze hinnekennen. Maar zij jouwen uiteindelijk het advies aan het kabinet en het kabinet beslist. En dat viel natuurlijk op Sanjoen ontzettend frustrerend. En ik al beschut Defensie voor iedereen de belangen uit te wagen. Hij wij natuurlijk in de gemeente in eerste instantie te maken zien, maar de belangen van de inwoners van onze gemeente. Van Vlintugen naar de wettentaxi. De wettentaxi hebben we het over Ameland. Op de vaart s'nachts geen wettertaxi naar Ameland. Eigenlijk kwart wij omdat de exploitant net vlugger varen wil als 20 kilometer in de uur. En dat mooi dan net nachts. Hoe slim is dat probleem eigenlijk? Heb je daar een idee van? Nee, dit is hoe volle mensen had dat nodig had. Ik zou dat net weten. Maar het liep me toch wel fijn dat je als je op dat eiland wen dat je dan de jongste die in ieder geval weer van al kennen. Dat kind dus nou net. Wanneer vaart het laatste boord, hè? Ja, wachten in zo'n hoe. Ja, dat weet ik heel ik heb me wel voorstellen maar dat mensen dat mij niet vinden. Ja. Maar ja, ik weet net hoe bot dat die wettentaxi in het verliezen broekjaar is, maar. Ik ga er zelf wel eens op zitten en het is net zo dat nou toch de grote menigte broekt wordt. Nee. Dan moet er iets speciaals wezen als het hen meemaast of zo. En natuurlijk, ja, je zit op mijn eiland, dus ik kan me wel voorstellen dat het als beheining viel. Nou ja, maar ik kan me wel voorstellen als je nou wel in het kabinet ziet dat je het van mij te zoen, van dat het wel nodig is dat er een wettentaxi komt. Ja, nou ja, dat zijn wel dingen. Nou ja, goed, Aukje de Vries zit in het kabinet en ik zit in het kabinet. Dus de Friese connectie die weer er. Ja. En op het moment dat het door het noorden ging, over Friesland of echt het Holle Noorden eigenlijk wel. Ja, dan luister je wel eventjes mij wat spitst in. Ja. En soms zijn jongens, dat kan wel makkelijk zeggen, maar zo de situatie. En het is wel belangrijk dat de Fries in het kabinet zit en Fries in de politiek zitten. Dan hij die connectie. Minister Barry Matlener van Infrastructuur zei toen in de Kamercommissie dat er met alle creativiteit werk je wel onder een oplossing. De veerverbinding naar Ameland mag in ieder geval niet op achteruit gaan. Kwartierverzoon vertrekt trouwens de laatste woord. Had ik even opzocht. Ja. Waarom leidt je zo? Hij kreeg een opzocht zijn. Parate kennis. En krijg ik nog zo'n eer? Kwartierverzoon, dat is toch wel dat moet toch wel gebeuren. Dat is een beetje mijn gevoel. Mijn gevoel zei van hoe kan dat nou? Dat net mogelijk maar gaat dat nou de meidje mij die vaarwij? Nou, nee, net maar per se, maar de vaarwij. Volgens mij twee dingen, hè? Maar je kunt natuurlijk zeggen, als je als eiland en een beetje toekomstbestendig wezen willen en net alleen nog maar afhankelijk van recreatie, dat betekent dat mensen soms werken onder wal hebben. Ja. En dat makken stem mooi net makkelijker. Nee. En dat wij hier in het noorden, de meeste van u van die lelielijn, dat kan echt een toevoeging wezen van de werkende Friezen, die dus makkelijker naar de Randstad komen. Maar als je dus in Ameland, op Ameland bent, dan je net in je stap vooruit, je 2 naar achteren.
Dus als to zoals mensen die net alleen nog pensionados binnen, mensen die net alleen nog op een camping werken, maar die ik op een andere manier hun ballen verdienen. En wat betekent dat bijvoorbeeld voor scholieren of studenten? Dus hoe levensvatbaar op lange termijn is een eiland? En ik wil er gewoon ik wel een beetje de hele regio telt. Ja, maar wel vooral de regio om Den Haag heen. Hè? En dan voor de rest hoe verder voort. Ja. En dat er dan ik nog een beetje zee tussen stiert. Nou, daar ben je helemaal. Dit is ja nog ik met mijn Holwood, met de Sloezen en het uilen verknoopt. En vervolgens wie dan willen we een karrenbad maken en best mij Ameland weer 10 stappen te bek. En dat is wel het probleem, want ik wil mij Den Haag dat ik moest en als je de regio serieus neemt, en ik denk dat er alle reden is om het serieus te nemen. Als je net verkeersuitslagen dan maakt dit wel los. Ja, maar dan moet je het echt serieus nemen. Een drama, hè? Daar zullen we het even her. En dan komt hij. Een nieuwe rubriek heb ik. Nog een nieuwe rubriek. Ja, komt hij. Ja. De vraag uit Den Haag. Want elke week hebben we een vraag uit Den Haag. Er zitten natuurlijk al wat Friezen in de politiek. Hebben we niet getolleerd in Den Haag. En eentje daarvan, dat is Angela Soeboer. Juster hebben wij het maritiem debat gehad. En bij dat maritiem debat hebben wij als Kamer een aantal zaken inbracht. En ik ben echt heel blij om te jaren dat mijn collega's ook een soort Frieske zaken inbracht hebben. Dat gaat bij gelijks hoe kwamen we te zo'n. Het gaat bij gelijks ook hoe de nachttaxi naar Ameland. Maar het gaat ook, en daar gaat het dilemma over de veerverbinding naar Ameland. En wat vind je? Moet die veerverbinding in Holwert blijven? Of moet die veerverbinding zo gauw als mogelijk naar Verventa? Weet jij dat wel? Ik heb het idee dat je hem er al een mening in. Ja, ik moet eigenlijk de Sloezen gaan, maar dat is weer het is wel een dilemma. Dat was een verplaatsen van Holwert naar Verventa, Lauk. En dat zullen we dan een oplossing wijzen kennen. Het kost ik een berg geld. Dat is het probleem een beetje. Alleen dan gaat Iepenhouden van die vargeul kost ik een soort geld. Omdat het elke dag bakkeren worden moet. De vraag is eerst voor de lange termijn en eerst voor de kwarte termijn. Dat bakkeren is voor de kwarte termijn. Ja. Dat is natuurlijk goedkoper dan wanneer je nou die investering doet. Maar ik vind ik wel, het geld is op. Mijn die sluisjost het al. En dat wil ik weer onder verknopen. Ja. Dan maken we die vaarverbinding maar wat bagger inbouwen. En dan moeten we maar, dan kunnen we die sluis misschien wat. Nee, jongens, als je investeert in de regio. En zeker. En dat vind ik bij die eilanden niks. Dat leidt in een uniek natuurgebied. We kunnen net even een daam heen brengen. Dus daar moeten op inkomen hier een vogelkweldergebied. Ja, precies. En die eilanders die verzinnen er. En hoe lang praten we net over Ameland, over die vaargeul. Dus dat moet een keer definitief oplost worden. Dat is hetzelfde ergernis een beetje wieken. Maar ik erger me wel eens vaker ergens. Werk me dan zelf weer dan ik weer onergerie. Dus ik hou mezelf goed bezig. Zij stik wel weg. Ja, dat is wel heel mooi. Maar op een gegeven moment had je een kar en dan zei je, dit geef je van betaling, daar kiezen we voor. Ja. En doch dat dan niet eens. En je kunt net hield iets steeds weer een heel soort aandacht voor de regio, maar dan wil ik graag om niet. Hè? Dus laten we een soort gratis aandacht voor de regio. Dus we jaren hem, we knikken al je, steeds begint onderzoeking. We komen maar een oplossing en dan vertellen we hem hoe je het zelf maar betellen. Dus, ja, daar wil ik wel een beetje. Dus een taxi en een betere verbinding vanuit verder. Daar had het bedrijfsleven een ongrijzelijk proteïne stutsen. Die hadden een proteïne voor beschikbaar maken. Het lieke roem. Maar wat heb ik gelezen? Kwamen we de zon, daar zitten grote sluizen. Ja. En die sluizen die zijn net groot genoeg voor bijvoorbeeld de boten die in Makkenbouw binnen. Als ze grotere boten bouwen, dan kan die er net terug. En dat geldt voor sommige bedrijven rondom die Islamar. Die zijn al even nog geweldig. We zijn er eindelijk uit. Die sluizen zullen komen. Maar nu blijkt het dus dat het ongeveer 2 keer zo duur is. En dat het voorlopig weer net drogeert. En dan wordt er weer naar de provincie, weer naar het bedrijfsleven jongen. Dan moet je maar weer met extra geld komen. En dan denk je van ja, als je dat iedere keer maar uitstellen, dan wordt het natuurlijk altijd een duurder. Ja, en doe het nog gewoon. Ik wil terug naar de jeugdzorg. Wieke. Eén op de 100 jongeren maken in Nederland gebruik van jeugdzorg. In 2000 wie dat nog 1 op de 120. Gigantisch verschil. Hoe kan dat? Ja, ik lees iets dat vond ik nog zo schokkend. Dat ik geloof 24 jaar lien. Jongen, wie krijgt ze volle yield uit de hele jeugdzorg. Zodat we nou uit jou alleen nog steeds maar ondersteuning en administratie eromheen. En dan gaat het net eens meer over de echte zorg. Dus ik denk dat de cijfers die ze neemt binnen chockerend. Het yield wat we er aan uit Jan ik. En ik heb net het idee dat het beter gaat met de BN. Nee, maar en dan is de vraag daarop hoe kan dat dan? Nou ja, er worden verschillende oorzaken. En dan ben mensen gezegd, die stelselwijziging. In 2015 is het overhevelen naar de gemeente. Toen zou het beter worden, want de zorg zou dichterbij kunnen. En mensen gezegd, het leidt aan de jeugdzorginstellingen en de hulpverlening weer een heel soort yield. Omdat daar gaat. Dat denk ik dat er een heel soort yield in gaat. Maar ik denk dat wij een probleem hebben in wat we zeggen ons zorg. Dus juist als ouders en BN nou in de jeugdzorg terechtkomen, dat is super
wordt wel zijn, ze komen er net meer uit. Dat is van traject naar traject naar traject. Je zegt ik dat er een soort prikkel ontstaat. Misschien is het zelfs een perverse prikkel nemen. Om zorg te blijven verlenen. En soms ook in die lichte trajecten. Want meestal verzinnen erover. En ik heb sowieso hele grote moeite met het concept winst en jeugdzorg. Hè? Want dat viel voor mij net goed. En ik denk dat als we instinctief zeggen, viel het voor ons allen net goed. Maar het werkt maar trouw. Dat is steeds kinderen. Maar er is ook nog iets oors nog hoor. Ik denk dat we een heel groot gedeelte, ik weet dat een heel groot gedeelte van de zorg en inzet die we hebben, gaat naar lichte ondersteuning. En de echte multi-probleemgezinnen bijvoorbeeld, meestal of bij maar meerdere problematiek, die bleven op wachtlisten staan. Het is bijvoorbeeld het voorbeeld neemt, ik weet niet meer welke het jongen heeft, van dat BMR nummer naar een paardenfluisteraar, dat valt dan ik onder jeugdzorg. En dat zo van, nou ja, dus een heel specifiek voorbeeld, dat snap ik wel, maar dat zie je wie wossen, maar na je inkoopsysteem steeds weer met een gedeelte eigen bijdrage bij. Dus ouders dat betalen wij net meer als gemeentes. Dat kunnen ouders zelf betalen. Maar wat ik just is dat het nog steeds makkelijk is om via huisartsen bijvoorbeeld, via externe verwijzers in trajecten te komen die wij zorg nemen. En de echte vraag volgens mij is, hebben we bij een zorg nodig of ondersteuning? En dan was het dus echt naar de... eigenlijk is het bijna een systeemvraag. Want wat ben je aan het oplossen? Want gaat het echt zo slecht maar bij dat ze zulke maatwerkvoorzieningen nodig hebben of zulke dure zorg? Of zoest volle liedser dichter bij mensen wezen. Maar of soms zitten er bijvoorbeeld heel veel stress rondom armoede, rondom jeugdzorgen. Soms is er verslaving bij de hart en memmen. Complexe echtscheidingen, als je weer steeds meer bij een les van hebben. Ja. En dat zit dus in het netwerk. En wat wij nou zeggen is dat BMI... bijvoorbeeld lietsere problematiek, dat is ik problematiek, al heel gauw in die zorg komen. Dat besteden we een soort yield aan. Maar we zeggen dat er bij maar hele zwiere problematiek, we hebben echt zorg genomen, dat die op wachtlisten staan blijven. Is het een crisis? Ik denk dat op het moment dat wij net garanderen kunnen dat een groot deel van uw BN veilig is in dit land, dat het een crisis is. En ik zeg maar eens, Adema? Ja, ik in vaste plak. Als Jos naar de het hele stelsel, daar binnen, want dat klopt, die 1 op 27 en 1 op 2000. Maar daar binnen in de oude 3 jaar ben ik 1500 zorgverleners bijkwamen. Bedrijven die zorg verlenen. Ja. Dus, en dat krijg ik een beetje het verhaal. Ja, maar is het toch logisch als het meer BNB... Nou, maar is er dat aanbod de vraag creëert. En en ik denk het belangrijkste is... Heb je een antwoord op? Nou, ik denk dat het heel belangrijk is dat we meer investeren in onze jeugd. En net zozeer in de jeugdzorg, maar je misverstand roer. Maar ik denk dat wij echt nou mijnen, want ik ben hoofdvol ben die suicidaal, die had grote probleem. De social media, die speelt daar een hele wichtige rol in. Wij zullen nou als meerskip, nou ik onze verantwoordelijkheid nemen, maar hoe voerden we ons ben op in wat voor omjouwing we dat ons ben grut worden? Helpt het dan dat de regering op 1 miljard erop bezuinigt? Nee, dat helpt net. Dat helpt zeker net. Maar een berg geld erin pompen zonder dat ik naar dat soort onderliggende dingen zorgen, dat jouwt ik neer. Nee, maar hoe neem je het dan dat als je een jeugdcrisis misschien wilt hebben, jou te namen, dat je dan een begrutting hebt van 6,5 miljoen en dat je dan steeds de hele weer 1 miljard Er is 20% afgang. Er zou 24% afhalen worden. Er zou oorlog miljard afhalen worden. Maarten van Ooyen, de staatssecretaris, die siert namens onze partij. Die had zijn, ja jongens, ik accepteer net meer een grotere bezuiniging. Dus die 400 ging net meer voor. Dat had een hele hoop gedoe opleveren in het kabinet. Maar het weer wel een helder statement. Ja. Dus ik denk dat aan de ene kant dat we goed zijn met hoe we het erin kocht, dat er afspraken worden te maken met de zwaargombieders. Maar de wildgroei, was toen ik zei van die lichte zwarg, is het al je wel zwarg? Of kent ik op een andere manier? En wat doen we als meerskip? Ik vind dat we moeten nou echt een karmeitje voor onze jongeren. Voor de toekomst. Zo'n neetwet dan misschien een optie? Nee. Maar wat om ik zei correct, het ging veilig. Nou ja, maar omdat het op een gegeven moment die afrekening was van waar wil we heen? En gaat het oor dat wij zeggen van we gaan meer zorg verlenen en we maken het nog duurder en we maken het nog ambtelijker. Want alle ambtelijke en oplossingen in Den Haag gaan net werken. Hè? Want we toch hier van alles ziet herziening en herstel en grip op en efficiëntie en al dat soort dingen. De vraag eronder luidt op het moment dat, en die is heel basaal. En die mag je al eerst in de eerste. Dat vind ik echt. Okay. Als wij bijna het huis plaatsen, want we zeggen het is thuis net veilig. Dus wij nemen als overheid we het oer en we weten vervolgens net zeker dat de BN dan veiliger binnen.
Daar moeten we nooit denken. Ik heb jeugdwerkers die net goed weten, als zij jongens, dat is in mijn werk, dat als zij jongens naar huis gaan, als de ben veilig binnen. Dat zijn de vragen die wij beantwoord zien moeten. En dat is pijnlijk en dat doet zeer. En dat is akelig, want dan denk je, wat kan ik juist van? Ja. En noodwetten en grutte systemen, daar gaat het net om. Het gaat door heel basis. Ik vind het heel veel, maar we keren dan allemaal nog heel lang over op praten, merk ik wel. En eigenlijk door we je nou vist meer in de eer om je dit nou al aan te plekken. En misschien ben ik wel te fanatiek, maar het is de absolute passie wat je aan tafel komt. Wij hadden als partij een punt van maken, de jeugd, de toekomst van de jeugd. Dat is uw speerpunt op het komende tier. Wij zullen in de volle breedte zeggen we je mij een slag maken. Dat is net lindig mij de zwaar op zich. Nee. Maar wat voor toekomst wil je ben je aan? En hoe zwaar je ervoor dat je een goede toekomst krijgt? En wat doen we als minskip zelf woon? Hoe neem je zelf iets verantwoordelijkheid erin? Het is net lindig ben. Je ziet in de kranten dat de man van bepaalde leeftijd ben dan nooit zo eenzaam west. Maar dat geldt ik van ben. En dat geldt ook voor studenten. Dus meesten vielen zich eenzaam, vielen zich net bij een minskip jaren. Terwijl er zijn sportverenigingen en de bin plakken wij meesten volwassenen en bij terug te kennen. Dus we zijn nog nooit samen in verbinding geweest. En toch ben we elkaar kwijt. Zo is het. En dat moet toch niet worden. Dat is de minskip. En de CDA is net er ook bij. Wij zijn er ook bij. Ja, nee, dat snap ik. Dat is net een noodwet, maar dat binnen hele orde vragen. Ik moet toch even terug naar landbouw. Want ja, daarvoor... Want wat moet ik eten? Ja, nee, prima. No farmers, no food. Ja, die zegt ik wel. Trouwens, ik heb vroeger zelf bij de boer werken. Jongelui die bij de boer werken, die leren een hele berg verantwoordelijkheid in de volle breedte. Het had mij een hele berg, ik in de farming een hele berg dienen. Dus geen bij de boer werken op sneeuw. Het is ook nog leuk. Ja, het wordt vaak zo dat Femke Wies van nou eens Jo beleerd uitviert. En lid er ook uit Jo dus aan tafel. Hè. Klopt dat eigenlijk? Ik zag in een aantal aspecten dat zij voortbouwt op de dingen die ik in gang zet. En ik denk, ik wil dat is geen ja of nee eigenlijk, hè? Nou ja, ze brengt wel wat accent nog. Dat is ook prima. Maar op hoofdlijn zie je ook dingen waarom komen inderdaad. En het is ook net zo onlogisch. En ik denk dat het verstandig is. Als juist wat er op dit moment gebeurt met de agrarische sector, met de mestproblematiek, hoeveel boeren ik in de financiële kniepen komen. Hele mooie Friese bedrijven. Ik heb een paar ja-nee vragen van jou. Alsjeblieft ja of nee op antwoord je maar. Ik weet dat het voor gewoon politie altijd moeilijk voor politie is. Ja. Is er nou sprake van een goede stoppersregeling voor boeren? Er is je geeft foto. Nee, ja of nee? op dit moment nee. Is er nou een goede afroomregeling? Die komt erom, ja. Hebben wij in de toekomst te meer vlees en melk in de supermarkt? Nee. Zullen de boeren erop fruit gaan? Dat moet. Dat is een ja? Maar dit beleid, zullen de boeren erop fruit gaan? Het jouwt eerst spinnen, maar uiteindelijk wel. Zullen er stikstofreductieplak vinden? Bij dit beleid? Er vindt stikstofreductieplak, maar er moet een nieuwe stikstofwoonpak komen. Maar ik er nog? Nee, ik denk het net. Dus er zal nog meer gebeuren, maar het biedt voor stikstof. Maar nee, dus. Dat ga ik aankondigen. Ja, maar nee dus. Lekker nog. Net die nog. Nee, ik denk het net. Ik zou daar nee schudden ondertussen gaan. Nee, maar ik kan wat dat betreft alleen maar onderschroven. Want er is een oorzet, Joen. En alleen dat die oorzet is net genoeg waarschijnlijk. Dus er zullen meer plak vinden matten. En dat is een enorme uitdaging voor Femke. Neem alleen nog maar bijvoorbeeld dat zij heel graag de pas melden. Dat zijn de mensen die het eigenlijk zonder vergunning. Die hoeven zich alleen maar destijds maar te melden. Hoeven geen natuurvergunning om te vregen. Die gaan doen melden. En daar zit zij naar mij. En dat zijn er honderden. Die nou in de problemen zitten. Ja, dat is op korte termijn al. Eind februari rint dat daar. Daar moet ze een oplossing voor vinden. Die derogatie die de boeren op dat moment, die afgeschaft wordt, die de boeren op dit moment in problemen brengen. Daar moet zij een oplossing voor vinden. En dat is hartstikke dreig. Haar eerste debat in de Kamer nou net bepaald soepel. Maar wanneer met gong over het stroomstootwapen werd een grote meerderheid van de Kamer. Maar Jon Plan eigenlijk een verbod ervoor. Wielsma, de verbetering van de Kamer, is toch nog een parteervoer met de sector. Nou, dus stuur maar even hoe dat ging. Ik vind het heel erg dat ik het allemaal moet gaan herhalen. Allemaal dingen waar we de afgelopen 18 jaar onze tering voor hebben gewerkt. Ja, ik weet bijna niet meer wat ik moet zeggen en wat we moeten doen. En ik vraag gewoon nogmaals van deze minister. Ik voel me niet serieus genomen als dit het antwoord is van deze minister. Of zij die wetgeving bij de Kamer wil indienen, zodat we deze snel rap kunnen behandelen. Omdat dat nou eenmaal is waar deze Kamer in meerderheid, inclusief 3 ondertekenaars van het hoofdlijnenakkoord, om vragen. Het is nou een eenvoudige vraag. Waarom luistert de minister daar niet naar? Ik wil daarvoor eerst het gesprek met die sector aangaan, zoals ik ook in de beantwoording van die Kamervragen heb geantwoord. En dat is mijn antwoord. Mevrouw Vet. Ja, voorzitter. Misschien kunnen we even schorsen.
Is dit politiek geblunder? Nou, het weer trouwens net het eerste debat. Het eerste debat Nee? gewoon Ah, mest. ja. Ja, nee, maar het eerste debat best. gewoon mest en dat had ze best goed in. Dus wat zei ik Goeie snel. correctie, oké. Ja. En misschien weer dit beginnersfout. Maar dus ik krijg hoe je extra parlementair uitlezen. Hè? Extra parlementair. Ik kan zeggen, jongens, ik ga een plan. Ik drop het in de Kamer. En ik show wel hoe de Kamer reageert. Dat is echt extra parlementair. Maar ik kan zeggen, ja, ook een plan ha. En ik weet dat de Kamer eigenlijk al in grote meerderheid zijn had van ja, dat plan om die stoomstrootapparatuur voor te baan. Grote meerderheid in de Kamer die had zijn van dat willen wij. Ja, dan mij misschien denken van ja, is het nog maar verstandig om het dan naar de Kamer te brengen. Of je moet er van de voornemen oorlozen met die coalitiepartijen. Dan zeg van nou ja. Ja, je minder eigenlijk uit, hè, destijds. Wie politiek geblunder? Nou ja, omdat het eigenlijk al het wie eigenlijk al in kan en krukken. En dan begin je eigenlijk op nij. En dat is in feite wat zij bezocht. Ja, dus. En dan is dat wel politiek geblunder. Want dat wist zij dat in de Kamer krijgt ze daar geen meerderheid voor. Ja, ik vind het politieke blunder vind ik een beetje. Ik neem het een beginnersfoutje. Trouwens, Laura Bromet van GroenLinks die neemt ik een beginnersfoutje. Lift het daar maar op houden. Want, je mag ik een beetje leerwijze van je opvolgen natuurlijk. Ja, maar ondertussen is maar ik moet... leef, hè? Ondertussen is er een BBB-Kamerlid wat zou dat zo'n... Nou, ik neem het maar een stroomstootwapen, maar ik geloof dat je het een... veetprikker. Ja, Iets wapen vind ik veetprikker, mooi, hè? Maar die dan soort, nou ja, het is eigenlijk een soort fysiotherapie voor een beest. Dan wat het dat maar leefwijze of maar. Het is toch nu wel zo een beetje ingooien. Want ik zei van de week, toen we hier op redactie droeg zitten te praten van ja, dat ding kan je beter net broeken, maar tukkelijke tijd. Denk er dan ik van nou, dan hadden Aasen de handelaar en de boeren die hadden dat net meer. En dan stekken ze weer met de varken, dan slaan ze maar een stok. Nou, dan gaan die beesten er alleen maar op achteruit. Het controleren van dierenmishandeling bloot natuurlijk wel heel belangrijk daarin. Ik kan mij net voorstellen dat het waarlijk een beter idee is om zij iets in stand te houden, omdat ze oors misschien nog iets gemeenders gaan bedenken. Ik denk dat er een heel soort boeren binnen. Mijn hart die zijn beesten net zeer. En mijn hart wie een goeie boer. En ik denk dat de meeste boeren heel goed voor hun beesten zorgen. En als je dan zegt van ik ben een vertegenwoordiger van de BBB en ik zal dit inbrengen, want dat is normaal boeren. Nou, nee, maar dat ik het natuurlijk om uitwassen, hè? Want degene die dat broeken, dat binnen uitwassen. Maar dan moet ze zich gaan uitspreken. En dan moet ze net zeggen van het valt voor die kei. Dus even een opkikkertje. Eline Verder, boer, dat wil ik in de Tweede Kamer. Ja, en die zei van ja, we hadden dingen nog nooit broekt. Nee. En het werd het fout gaan met de BBB. Die zei van ja, als een beest mookziekte had bijvoorbeeld, dan prikken we mee. Nou, en toen waren Eline Verder, die ik zei van ja, ik had er nooit bij een beest. Juist net bij een beest die mookziekte had. Dat zag je net met je beest nog. En de meeste boeren die gissen net met het vee om. Precies. Dit is de Frieske Wieke. Hoe is je Frieske Wieke? Hoe zal wat eruit zien? Ik ga Lieds bij Noordervlier. Oh. Ja, die komt net in Friesland bij. Dus, paintballen, dan bolen, visje? Nou, ja, maar ja, dat visje, ik heb bij ons bestijden, weer wij in wetten, dus dat zit er wel weg van komen. Dat is wel vaak. Dus, Ben. Dus dat gaan we dit weekend weer pas even op en daar ga ik 10 nog door. Oh, gezellig. Gerrit? Dit weekend, nou, ik zal morgen even de goal, dat is mooi waar. En daar ga ik altijd zin aan. Nou, dan snij ik gewoon even mijn vrienden op muziek. Oh. Ik ga nou weer naar de Jerry van een van mijn beste vriendinnen daar. Gezellig. En voor de rest is het een heel soort voetbalveld bij de mooiste club van Friesland. Lak Friesia. Mag ik je dankzeggen voor deze uitzending? De eerste editie van de Frieske Wieke. Dit wie deze Frieske Wieke, volgende week weer een naaie Frieske Wieke. Willem neemt us mee naar het Friesland van Jartiers. En ik beziek je te begrijpen hoe het is om te leven zonder stroom. In deze aflevering vertellen we die er meer over. En goed om te weten, behalve deze aflevering